Leefwessen. Ja, leef. Ja. Ik ben een onhanger van het gewone, ik ben een onhonger van het wittende. Ik ben een onhanger, ze willen u zien hokjes stoppen. Ja, ze dochter ze, dat zij is hun strategie. Ze een macht, een redelijke macht, ergens nog. Ze ben onder controle van IT's die weer onder controle binnen. Het is groter dan wat we varen joggen, het is groter dan wat we varen joggen. Dus je haast nog net iets 100% van de 100%. 100%, ik jog 100%, ik ben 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 100%, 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 100% ben ik wie 100% ben ik wie 100% dat is simpel, 100% misschien wel net wel simpel, maar dan als je zien met de groen is. Ik ga volle short dat ik niet meer dat ik ben, als ik ga volle short dat ik niet meer ben, want lukt ben ik gewoon dan winnen en ik short boven de afstand. Ik vind het lastig om naar de laag toe te komen, want de meesten komen nog van de donker. Ik kom binnen zo religieuze vraag, nog steeds een beetje dom met de holle zaal. Ik ken het gewoon zo best, ja, ik ben 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%. Ik ben 100%, ik kom 100% op voor de laag, op % voor de kennis, op % van de wieren, op % voor de bescherming van de meesten. Zo'n miljard mensen moet ik bevrijden, lukt op bescherming. Zo'n miljard mensen moet ik beschermen. We doen van de Friesland, opkom je van de Friesland. Bij Friesland, behouden van de Friesland de meesten. Met een dom. De domme dingen net om mij dan. Ze willen betalen voor domme dingen, ze willen betalen voor domme dingen. Ze mij in de hoek zitten, ze haar straf. Ja, ze mij in de hoek zitten. Voor het verkeepje van fluoride. Nummer 1 kanker veroorzakende stof in de supermarkt. Ze mij in de hoek zitten. Meesten van de radio, ze mij in de hoek zitten voor het praten van poep. Dat is nou wel zijn, dat is nou wel ding. Het is net alleen nog poep, dat ken ik voortwaaien. Maar al die mensen, al die Friesen, ken ik net meer rondvaaien. Als ze er net naar binnen, campagne Friesland. Behoud van de Frieske, behoud van de meesten. 100%, 100%, 100%, 100%, 100%. Ja, campagne Friesland, behoud van de 100 meesten. 100, dat is cool, ik ben in de hemel. Dat is cool, ik ben in de hemel. 100%, dat is cool, ik ben in de hemel. Ja, ze mij in de hoek zitten voor wat ze doen, voordat ze net bij de witte bollen. Net bij de witte bollen, bij de witte bollen ontkennen wat er is. Uze als meisken, we brengen het nice en ze kennen het. Ze zitten in een hypnose, we brengen ze uit of we halen ze eruit, maar leven. Toch we dat dan, dat is de oplossing, weet je toch? Ja, de oplossing zit in het aardig wanneer leeft het wel, maar ik wil die race kan ja, net een oor in kont vaaien, ik net een oor in mijn kont litten naaien, de mensen om niet heen en dochen het wo, ja, ze dochen het wo. Mensen die heel dicht bij staan, litten zich naaien in mijn kont. Van mensen die in de hoek jaren, in jaren in de hoek, 100%, 100%, 100%, ik zeg 100%, 100%, 100% en met 1%, 100%. Ze jaren in de hoek, ze jaren in de hoek, 100%, 100%, 100%, je bent in een hoek, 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 doe het, ja, doe het. Je bent in een hoek voor het verkeer voor fluoride in de supermarkt, je moet nog houden. Ja, dat ben dingen, hey. Ze staan vast, maar wat is er nog in de 100%? Kijk daarop bang, zitten we in het donkere kant. Hey, aan Wolvens. 100, Skips kleding. Aan Wolvens. 5 seizoenen. Nog een Wolvens Skips kleding. Ze willen zich normaal worden, maar het is net normaal. Hey, ze binnen missie om de mensen te vermaarden. Om de mensen naar de cyberblijf te krijgen. Dokter zo, hey. Ik wil echt meer praten waar een smartphone is, hey. Ze luisteren heel veel al met die mind, hey. Dat is net nice, dat is dom. 41, 12, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. ET's ben real. 41, 12, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 60. 61, 12, 60, 63, 64, 64, 65, 67, 68, 69, 70. Jaren in de hoek voor het ding die ze toch. Je maar in de hoek sneeuw, wat het verkeerd is vaak vuur, rieten, in de supermarkt. Je maar in de hoek sneeuw voor het oefenen van aandacht. Je maar in de hoek sneeuw van boven van een arts. Je maar in de hoek sneeuw, je maar in de hoek sneeuw. Ja, dat is niet een jocht, 2, jocht, 3, jocht, 4, jocht, 5, jocht, 6, jocht, 7, jocht, 8, jocht, 100.
100%. Het is nog 100%. De kist 1% shit, mijn kist vol en meer. Ja, kwadroentje. Ja, nog een keer.